Vanuit een producent die net zo goed is als die van de Leeuw. Hallo, wij zijn Fitness Digital en we presenteren u graag 10 jaar passie voor fitness. Het begon allemaal in 2007 met 3 IT-breinen met zin in een nieuwe uitdaging die een gat in de markt vonden. Fitness verkopen op afstand, of beter gezegd, fitness via internet verkopen. Maar om u een beetje in de tijd terug te brengen, wat was er allemaal aan de hand 10 jaar geleden? De eerste iPhone stond op het punt om uitgebracht te worden. YouTube en Twitter zetten hun eerste stappen. En mobieltjes hadden nog geen internet. Kunt u dat nog herinneren? Maar om terug te komen op ons verhaal. In 2007 begonnen we een nieuw avontuur met heel veel zin. En met 3 heldere ideeën in ons hoofd. Fitness verkopen op internet. Specialist worden. En de internationale markt opgaan. We begonnen dus met 3 medewerkers. Een klein kantoortje, een paar dozen en een paar klanten. Tevreden klanten, maar weinig meer. Kort daarna begon ons team te groeien en ook het klantenbestand en de dozen. We maakten zelf de orders klaar en dat zorgde ervoor dat we het hele proces meemaakten. Maar we moesten tevens belangrijke beslissingen nemen. We hadden een groter kantoor nodig en we wilden van de dozen af om ons heen. Dus hadden we een extern magazijn nodig. En nu we het toch over dozen hebben, wat zat er eigenlijk in? Vanaf het begin hebben we alles wat een liefhebber van fitness wil. Loopbanden, home trainers, hartslagmeters, elektrostimulators, sportvoeding, gewichten, etc. Toen de dozen eenmaal naar een extern magazijn verhuisd waren, hadden we ruimte in ons kantoor voor nieuwe en talentvolle krachten. Fitnessspecialisten uit 6 verschillende landen met de capaciteit om onze klanten in wel 7 verschillende talen te woord te staan. En altijd op de vriendelijke, frisse en toegankelijke manier waarom wij bekend staan. En nu vraagt u zich af, hoe ging dat met al die winkels in Europa? Het startpunt was Vitoria Gasteiz in Noord-Spanje. Maar al snel daarna gingen we de grens over naar Portugal, Frankrijk en België, Nederland, Italië, Ierland, Duitsland en Oostenrijk en Engeland. En in 2015 hebben wij een reuzensprong naar Mexico gemaakt. En 10 jaar na de eerste internetbestelling besloten wij fysieke winkels te openen. Vooralsnog alleen in Spanje, maar we hopen dit snel uit te breiden naar andere landen. Op die manier zijn we nu geen e-commerce bedrijf meer, maar zijn we nu omnichannel, zowel online als offline beschikbaar voor u. Want wat wij niet willen is dat u als klant moet kiezen tussen verkopen in een winkel of op internet. Want wat als u een product dat u op internet heeft gevonden wilt zien en uitproberen in onze winkel? Of als u onze winkels wilt bezoeken, maar eigenlijk liever vanuit uw luie stoel koopt. Dus inderdaad, waarom kiezen als het mogelijk is om alles te kunnen bieden? Dus dat is waar we nu staan. Fitness Digital heeft nu 46 medewerkers met meer dan 800.000 bezoekjes per maand en meer dan 600.000 klanten. Met fysieke en internetwinkels in wel 11 landen. En we verwerken tot wel 11.000 bestellingen per maand. Gelukkig doen we dat niet meer allemaal zelf. 10 jaar zijn voorbij. We zijn nu groter, hebben meer ervaring, maar we zijn nog steeds dezelfde personen die een uitdaging zochten. En we hebben veel zin om te zien wat de wereld van de fysieke winkels voor ons in petto heeft. Hartelijk dank voor deze 10 jaar.